Zelfs staatssecretaris Steven van Justitie wie juiste present. Maar ook tal van andere pomeranten, zoals CDA-fractievoorzitter van Haasma Buma en journalist Peter R. de Vries wie aanwezig bij de uitreiking van de Machiavelli-prijs in Den Haag. Oorsprekende namen als prinses Maxima en bondscoach Bert van Marwijk gingen Bouke Vaatstra voor als winnaar. Maar net jeder wie de ceremonie zo emotioneel als deze keer. De uitreiking van deze prijs vandaag is dan ook geen feest. Maar het is een eerbetoon aan een man die nooit opgaf. Tot slot wil ik deze prijs opdragen aan mijn dochter Marianne. Wij zullen het je nooit vergeten. Het beeldje van Machiavelli krijgt een plakje in de huiskamer van Bouke Vaatstra. Dicht bij de foto's van Marianne. Doch had Vaatstra wel even twijfelen voordat hij de prijs accepteren kon. Is er in deze materie, waar ik mee bezig ben, met alleen nog maar verliezers binnen, is er een prijs dat ik ken? Toen zei ze, ja zeker vader, zei ze, dat kan. Ik zal u het juryrapport doen toekomen. Maar dat heb ik toen helemaal aan deze jongen. Nou, en toen had ik dat inzongen en gelezen en ik had met de band bepraat. Ja. En dan slaat het er toch wel op, waar ik mee bezig ben. En wat dan een prijs inhoudt, of een erkenning inhoudt.